Welkom vanavond allemaal op deze derde nascholing van Ferenzo in samenwerking met de zorgnetwerken Holland-West en Zuidwest-Nederland. Mijn naam is, voor degene die het nog niet weet, mijn naam is Tamara Wanner. Ik ben specialist oudergeneeskunde werkzaam bij Cordaan. En ik ben daarnaast ook bestuurslid van Ferenzo, regio Randstad Zuid. En ik zal vanavond jullie host zijn. Even wat mededelingen vooraf. Dit webinar wordt opgenomen en op een later tijdstip wordt het gedeeld. Mocht het zijn dat je iets mist of het nog een keertje wilt volgen, wordt dan de link terzijde tijd toegezonden. De vraag aan allen is om achter jullie naam jullie BIG-nummer op te schrijven of in ieder geval toe te voegen. Dat is ook nodig straks voor de accreditatie. Vragen kunt u stellen via de Q&A. Ik zal die tussendoor aan de gastsprekers voorleggen. En er wordt na dit webinar ook nog een toegevoegd. Voor de artsen en verpleegkundige specialisten. Die wordt via e-mail morgenochtend toegezonden. En je moet de toets met een voldoende afronden om accreditatiepunten te kunnen krijgen. En je mag één keer herkansen. Nou, even kort nog het programma. Ik ben heel kort met mijn mededelingen. Daarna hebben we twee gastsprekers. En daarna hebben we twee medewerkers van de zorgnetwerken die wat komen vertellen over de lopende projecten binnen beide zorgnetwerken. En daarna een korte afsluiting. Ja, zover. Ik zie ook verder geen vragen of andere dingen op dit moment. Dus ik wilde mijn eerste gastspreker vragen zijn PowerPoint te delen. Dat is Paul van Houten. En hij zal ons alles gaan vertellen over de registratie van data en wat de mogelijkheden hierin zijn. Mijn naam is Paul van Houten. Ik ben specialist ouderengeneeskunde. Inmiddels gepensioneerd, maar nog steeds praktiserend. Niet voortdurend in dezelfde organisatie. Dus er staat in de aankondiging outsourcing, maar dat is alweer voor mij. Maar ik hop zo van de ene naar de andere organisatie waar het invallen nodig is. Ik ben lid van het RCT, de ABR-netwerk Noord-Holland-Flevoland. Of tegenwoordig moet ik zeggen AMR-netwerk Noord-Holland-Flevoland. Ik ben voorzitter van een aantal richtlijnen. De richtlijn uitbraakmanagement en de richtlijn rol van de specialist ouderengeneeskunde bij hygiëne en infectiepreventie. En momenteel doe ik mee aan richtlijnen over virale luchtweginfecties, scabies en COVID. Ik doe het een en het ander op dit gebied. Maar mijn presentatie nu heeft vooral te maken met het ABR-netwerk Noord-Holland-Flevoland. En gaat over spiegelinformatie. Wat is spiegelinformatie? Spiegelinformatie, dan hebben we het over gegevens over onderdelen van praktijkvoering vergeleken met dezelfde gegevens van andere overeenkomstige praktijken. Dat is eigenlijk de definitie die we het best kunnen hanteren. Het doel van spiegelinformatie is het opsporen van verschillen met het doel om inzicht te krijgen waarom die verschillen bestaan. Te leren van de verschillen, beleid te maken en te helpen bij implementatie van dat beleid. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan beleid ten behoeve van FTO, farmatherapeutisch overleg, DTO, diagnostisch therapeutisch overleg of A-teams of wat dan ook. Zeg maar. Ik heb eigenlijk eerst twee vragen. Eens even kijken, twee algemene vragen over spiegelinformatie. Mag ik de eerste polvraag? Vraag: in uw praktijk vindt u spiegelen van de volgende data het meest belangrijk? Dan is het prevalentie en incidentie van infecties, of antibiotica en kweken, of hygiëne auditgegevens, of uitbraken. Wat vindt u het meest belangrijk? Ja, dus we zien dat antibiotica en kweken 49%, dit is bijna de helft, vindt dat belangrijk. De prevalentie en incidentie van infecties scoort ook hoog.
hygiëne auditgegevens eigenlijk niet. En uitbraken ook nog een beetje. Maar vooral antibiotica kweken, preferentie en incidentie van infecties. Oké, sluiten doen we de tweede polsvraag tegelijk erachteraan. U wilt het liefst spiegelen tussen artsen onderling, regionaal, landelijk of afdelingen van een verpleeghuis onderling, regionaal of landelijk. Afdeling binnen de instellingen onderling, dus niet regionaal of landelijk. En artsen binnen de vakgroep onderling. Waar ziet u het liefst spiegelinformatie over? Oké, dus de afdelingen onderling, regionaal en landelijk. En de afdelingen binnen de instelling, die scoren eigenlijk heel laag. En de artsen binnen de vakgroep ook. Maar de artsen onderling, regionaal en landelijk, weer hoog. Dus we zien eigenlijk hier dat als we het aan dit publiek vragen, dat ze vooral informatie willen spiegelen met wat er regionaal en landelijk zo gebeurt. Goed, dan naar de volgende dia. Ja, de achtergrond. Waarom hebben we dit over de spiegelinformatie uitgezocht? Wel, binnen ons netwerk hebben we een rondgang gemaakt langs alle VNV-instellingen in Noord-Holland en Flevoland. En hebben we ook aan de dokters gevraagd van, waar kunnen we jullie zeg maar het best mee van dienst zijn? En heel vaak kregen we terug dat zij graag zeg maar behoefte hebben aan richtlijnen ten aanzien van farmacotherapeutisch overleg binnen hun groepen, binnen de langdurige zorg. Dus vandaar dat we in het netwerk ook gezegd hebben van, jongens, dat is een vraag uit de praktijk, daar gaan we wat mee doen. We zijn toen gestart met een vooronderzoek naar de stand van zaken. We hebben eerst eens gevraagd binnen de netwerken die er landelijk zo zijn, de 10 netwerken, van jongens, waar zijn jullie mee bezig? Hebben jullie dit al op de agenda staan of iets ontwikkeld? En het bleek ook dat binnen de SO's die in de RCT zitten van die netwerken, men zei van nee, ook in onze netwerken is dit een belangrijke vraag, maar niemand is al zover dat hij daar eigenlijk iets op te leveren heeft. Er zijn wel projecten geweest binnen de netwerken, maar die zijn eigenlijk allemaal gesneuveld. Daarna hebben we gesprekken binnen ons netwerk gevoerd hierover. En ook daar kwam uit van, nou, dit is iets waar we toch dan wat mee moeten doen. Maar misschien ook wel in samenwerking met de andere netwerken, want er is veel belangstelling voor. En we hebben onderzoek gedaan naar bekende modules. En waarom, zeg maar, is die spiegelinformatie zo belangrijk in het kader van de AMR-netwerken? Omdat die een centrale rol spelen voor bij het voorkomen van resistenties. Als je juist antibiotica gebruikt, dan, en je kunt dat allemaal met elkaar toetsen, dan doe je daar een grote bijdrage aan. En dan ook het voorkomen van onnodig antibiotica gebruik. Belangrijk is wel de vergelijking tussen instellingen, artsen, regionaal of lokaal. En we zien dus dat nu vooral de aandacht uitgaat naar regionaal en landelijk om die vergelijking te maken. Overigens blijkt ook in de praktijk dat er best met informatie die al beschikbaar is, komen we zo nog op, het best wel moeilijk is in de praktijk van de verpleeghuizen om informatie van artsen te spiegelen. Tussen instellingen en afdelingen gaat dat overigens beter. En er kunnen vergelijkingen worden gemaakt met bestaande richtlijnen. Je kunt ook kijken, zeg maar, wat wij doen binnen onze instelling, is dat conform hetgeen in de richtlijnen staat. Nou, de bestaande modules die wij gevonden hebben, zijn modules van het IVM, het Instituut voor Veilig Medicatiegebruik. En daar hebben we modules gevonden, onder andere over lage luchtweginfecties en urineweginfectie en een algemene module over antibiotica gebruik, antibiotic stewardship.
Maar de gebruikte richtlijnen, zeg maar, zijn richtlijnen van voor 2018. In 2018 zijn de richtlijnen lage luchtweginfecties, urineweginfecties van Ferenzo gepubliceerd. En die IVM-modules gaan terug op de oude, op de richtlijnen die daarvoor bestaan. Dus ja, als je die modules wil gaan gebruiken, zul je ze in ieder geval moeten updaten. Er zijn acties rond A-teams ontwikkeld. Er komt straks, zeg maar, een presentatie over het A-team, het antibiotic stewardship in de Waalboog. Maar er zijn ook in Amsterdam is er een project ontwikkeld waar nu 4 laboratoria en 8 zorginstanties aan meewerken, waarin er dus een A-team wordt opgezet. En dat betekent dat dan antibiotica voorschriften die de laatste week door een arts zijn gedaan, nog eens worden geëvalueerd in een A-team. Verder hebben we de projecten van de SABEL-projecten van de huisartsen. De huisartsen zijn al wat verder met spiegelinformatie. Hebben daar het SABEL-project over opgezet, wat over het land is uitgerold. En daar worden ook vooral artsen vergeleken. En dat project is best succesvol, heeft echt aantoonbaar invloed op het voorschrijfgedrag. En er zijn nu ook alweer evaluaties beschikbaar van na een paar jaar, waarin blijkt dat die effecten ook blijvend zijn. Dus de SABEL-projecten van de huisartsen zijn succesvol en zouden weer een spiegel voor de verpleeghuizen kunnen zijn. Een andere module is de leren van data module. Dat is een module die ontwikkeld is door Amsterdam UMC, het UNO, het Universitair Netwerk Ouderenzorg. Dat gaat over de conformiteit van handelen met de richtlijnen lage luchtweginfecties, urineweginfecties van 2018 van Ferenzo. Dat gaat dus of de diagnostiek en de keuze van het antibioticum conform de richtlijn is. Dat zijn dingen die we gevonden hebben. Dan kunnen we kijken, zeg maar, ja, welke gegevens zijn er nu eigenlijk om te spiegelen? Wat kun je al in dit kader zo spiegelen? Wat is beschikbaar? Wat is in ontwikkeling? Nou, in de eerste plaats kunnen we noemen de gegevens over incidentie en prevalentie van infecties. En die gegevens worden verzameld in de incidentie-prevalentie-module van SNIF. En SNIF is een onderdeel van het RIVM. Er is een aantal huizen die meedoen met de prevalentie. Er zijn een paar huizen die meedoen met de incidentiemodules. Maar daarvan krijg je een beeld over hoe het voorkomen van infecties, vooral urineweginfecties, lage luchtweginfecties, maar ook huidinfecties en in de toekomst ook schimmelinfecties, hoe die prevalentie en incidentie in jouw huis is ten opzichte van andere huizen of regio's of landelijk. Die gegevens zijn in principe beschikbaar en als je dat wil hebben, dan is het een kwestie om je aan te sluiten bij die SNIF-modules. Dan hebben we, zeg maar, de conformiteit met de richtlijnen, heb ik net al wat over genoemd, het leren van dataproject. Dat is gebaseerd op het gebruik van het EPD, het elektronisch patiëntendossier ISIS. In ISIS zijn een aantal formulieren toegevoegd die slaan op urineweginfecties of lage luchtweginfecties. En daarin wordt beschreven wat de handelswijze van diagnostiek en behandeling rondom een individuele patiënt is geweest.
Dat wordt dan binnen een instelling 3 maanden of inmiddels een half jaar geregistreerd. En aan het eind van het jaar worden die gegevens zeg maar verwerkt en worden daar rapportages van gemaakt en teruggegeven aan de instellingen. Waarbij de instelling zich kan vergelijken met andere instellingen en kijken zeg maar met het gemiddelde van het land. En ook kijken en zich vergelijken met best scorende instellingen. Dat project loopt en is eigenlijk ook landelijk beschikbaar. En daar kan je bij aansluiten, zeg maar, via Amsterdam UNO. Dan heb je gegevens over de voorschriften zelf. Zoals dat ook in de SABO-projecten van de huisartsen dus gedaan wordt. Die gegevens zitten eigenlijk in de computer van de apotheek. In het apotheekinformatiesysteem. En ook SNIF heeft een antibiotica module ontwikkeld. En het kan dus zijn dat een instelling zeg maar, aan zijn apotheker vraagt informatie over een jaar, vaak het laatste jaar, door te sturen naar SNIF. Die stuurt overigens die gegevens dan door naar het SWAP, waar ze geanalyseerd worden. En het SWAP geeft ze dan weer terug aan het SNIF. En het SNIF maakt er een presentatie van. En die presentatie is dan inmiddels weer beschikbaar voor de instelling. En daarmee kan je ook die gegevens van wat er in jouw instelling gebeurd is vergelijken met landelijke data. Inmiddels is er een nieuwe ontwikkeling daar en die ontwikkeling draait om Medimo, het elektronisch voorschrijfsysteem wat in verpleeghuizen, in 75% van de verpleeghuizen inmiddels gebruikt wordt. En dat systeem registreert anders dan het apotheekinformatiesysteem ook het gebruik van de middelen. Dus het apothekeninformatiesysteem alleen het voorschrijven, maar dan weet je niet of het in de patiënt terecht is gekomen uiteindelijk. In Medimo kan je dat wel zien, dus dat geeft eigenlijk nog betere gegevens. Er is een hoop gedoe geweest om die gegevens uit Medimo zeg maar, te verkrijgen en door te sturen naar SNIF, die er dan weer dezelfde presentatie van maakt als vanuit het ADS-systeem. Maar inmiddels is dat gelukt. En inmiddels wordt er een knop ingebouwd in Medimo, waarbij een instelling dus kan verzoeken van, ik druk die knop in. En dat betekent dat de output dan kan worden doorgestuurd naar SNIF, die er dan weer bewerkingen op doen. Nou, die knop die is nog heel erg nieuw. In november gaat die voor het eerst proefdraaien. Maar het zit er wel in dat die volgend jaar ook beschikbaar komt. Dat heeft best lang geduurd, dat gesprek met Medimo. En dat is bijvoorbeeld voor in de regio Groningen ook reden geweest om zelf te kijken of instellingen zelf uit Medimo ook die gegevens kunnen krijgen en zelf kunnen bewerken. Daar zijn ze in Groningen mee bezig. Dus dat is een andere manier om te zeggen, we doen dat zelf. En dan kunnen we dat ook nog heel goed specificeren van wat we precies willen. Maar een stuk handiger is denk ik voor een hoop instellingen om straks die knop, die algemene knop in Medimo te gebruiken. Het is overigens wel zo dat die gegevens die Medimo dus kan leveren, dat die nog gefine-tuned kunnen worden. Ze zijn nu nog heel algemeen, de gegevens die dat oplevert. Maar het idee is om in het kader van een ZonMW-project subsidie aan te vragen en te gaan peilen bij specialisten ouderengeneeskunde welke gegevens zij nou precies in die spiegelinformatie willen hebben, zodat dat ook nog informatiever kan worden. Nou, dan hebben we de virtuele A-teams, die hebben we net ook al even genoemd. Dat zijn, daar worden dus gekeken zeg maar, naar heel recente
voorschriften in de laatste week, vaak ook door een bepaalde dokter gedaan. He, dus in de SNIF-modules heb je vaak jaaroverzichten. Dit gaat om een heel directe terugkoppeling, maar is ook wel retrospectief bekijken van gegevens. He, in de ziekenhuizen, zoals we al gehoord hebben van de A-teams, die zijn vaak prospectief. Dat wil zeggen dat daar als de dokter denkt van ik ga een antibiotica voorschrijven, ik heb een antibioticum nodig, dat vooraf overlegd kan worden met een apotheker en een microbioloog om te kijken welk middel hier gekozen moet worden. Wat in de verpleeghuizen speelt is vaak retrospectief. Dan hebben we heel bijzonder de diagnostiek. Er worden natuurlijk ook kweken gedaan in verpleeghuizen. Veelal kweken uit urine en van huidinfecties. En ook die kweken, zeg maar, die leveren natuurlijk informatie op. Vooral over de type bacteriën die gevonden worden en hun resistenties. En dus daar kun je ook denken dat je dat gaat spiegelen. Van wat wordt er nou gekweekt in de verschillende instellingen en welke resistenties worden daar gevonden. In het streeklaboratorium Haarlem is Dennis Souverijn daarmee bezig geweest en die heeft zeg maar een opzet gemaakt waarin je zeg maar instellingen en verpleegafdelingen met elkaar kunt vergelijken en je dus ook op afdelingsniveau kunt zien of er iets met bijvoorbeeld resistenties aan de hand is. Zo, hij is daar al een paar jaar mee bezig en zo heeft hij gevonden dat op een bepaalde afdeling dat er veel resistenties was. En daar is op geïnterveneerd met hygiëne maatregelen. En een jaar later bleek dat die resistenties eigenlijk grotendeels verdwenen waren op die afdeling. Dat zou een aanwijzing kunnen zijn dat als je dat zo precies weet te lokaliseren, dat je daar ook een maatregel op kan nemen. Heb ik dit verhaal ook landelijk voorgelegd aan microbiologen? Nou, daar is nogal wat discussie over. Er zijn veel microbiologen die zeggen, nee, dit soort gegevens moet je niet in instellingen en afdelingen spiegelen, maar moet je regionaal spiegelen. Want dat geldt voor de gevonden zaken, gelden eigenlijk voor de regio in zijn algemeenheid. Maar goed, als je dit eigenlijk zou willen, die diagnostiek spiegelen, dan moet daar toch nog het een en het ander aan gebeuren. Het is nu niet algemeen beschikbaar. Vervolgens hebben we het spiegelen van uitbraken. Het spiegelen van uitbraken kan in muis. Meldingen, uitbraken, infectie, ziekenhuizen, maar ook verpleeghuizen zeg maar in registreren. En door de zelfregistratie van de zorgaanbieders komt daar informatie over welke uitbraken er zijn. En die kan je natuurlijk, je kan je instelling vergelijken met wat er regionaal aan de hand is. Op dit ogenblik gebeurt dat volgens mij niet. Er wordt wel geregistreerd, er wordt ook wel regionaal gekeken wat er aan de hand is, maar de gegevens worden niet echt als spiegeldata gebruikt. Een heel bijzonder manier van spiegeldata zijn de hygiënegegevens. Deskundige infectiepreventie hebben een hygiëne-audit-app ontwikkeld, die eigenlijk voor de ziekenhuizen al goed draait, maar waarvan nu ook een afleiding is gemaakt voor het gebruik in zorginstellingen, waarbij de zorg zeg maar bij elkaar, bij de naburige afdeling of instelling, zeg maar, kan gaan registreren wat ze daar aantreffen in de audits. En die audit-app is zo gemaakt dat je die gegevens ook kunt aggregeren en daar regionale en landelijke overzichten van zou kunnen maken. Daar wordt nu hard aan gewerkt. Het is overigens wel zo, begrijp ik van degene die in die ontwikkeling zitten, dat het doen van audits ook in instellingen, gezien de problemen die er nu in de instellingen zijn, met weinig personeel en ook personeel wat natuurlijk niet specifiek geschoold is,
om die audit-app te gebruiken. Dus, maar we hopen in de toekomst dat die gegevens goed gevuld gaan worden. En dan kun je dus ook als instelling vergelijken met andere instellingen als het gaat om vergelijkingen op audituitkomsten. Nou, dit zijn zo de zaken waarvan je zegt van oké, hier zou je aan spiegelinformatie kunnen denken. Sommige reeds al uitgewerkt, anderen nog in het beginstadium. Belangrijk bij het verkrijgen van spiegelinformatie is de data-extractie en de analyse die hier gedaan moet worden. Je kunt wel een hoop gegevens hebben, maar je moet ze ook nog uit de systemen weten te krijgen en je moet ze ook nog zodanig ervan overtuigd zijn dat je ook goede gegevens hebt, dat je niet allerlei vervuilde gegevens hebt. Nou, data-extractie gebeurt dus nu ook al, zeg maar, vanuit in de apotheken. Medimo, straks een manier waar de data-extractie gebeurt. ISIS, leren van data, doet aan data-extracties. De diagnostiek in het laboratorium. Laboratoria werken met laboratorium-informatiesystemen. Er zijn er een aantal van in Nederland in gebruik. En het is dus niet zo dat die gegevens zeg maar zodanig zijn ingericht dat je op instelling, dokters- of afdelingsniveau daar heel makkelijk gegevens uit kunt krijgen. Wat Haarlem doet, is door Dennis Soeverein een lokaal ontwikkelde afleiding die dat dan zeg maar mogelijk maakt. Maar zeker niet mogelijk. Nu mogelijk in andere laboratoria. Dus data-extractie, er is dus heel veel beschikbaar, maar het uit de systemen krijgen en het ook het combineren met elkaar, dat is een groot probleem. Goed, als je die gegevens toch één keer hebt, dan en je weet zeg maar, nou dit zijn de goede gegevens en die zijn presentabel, dan is het de zaak om er een presentatie van te maken en om het zodanig te doen dat er ook een bespreking kan plaatsvinden met degene over wie die data gaat. Nou, in leren van data doen we dat ook al, daar ben ik ook bij betrokken. En je ziet dat eigenlijk zeg maar die besprekingen heel goed gaan. Ook in leren van data lukt het niet om op doktersniveau, maar wel op afdelingsniveau zeg maar, hè, dus terugkoppelingen te geven. En daar kunnen dus verbeteracties uit komen. Vaak is het wel zo dat je een aantal jaren dit moet herhalen om te zien of die verbeterde acties ook tot effect leiden. Of dat er uiteindelijk alleen maar geconstateerd wordt, ja het is zo en we laten het zo. Dus dat is zeg maar wel zaak dat je niet het één keer doet, maar dat je er een cyclisch proces van maakt waarin je ook kunt zien dat acties effect hebben. Als je je deel. Nou, om dit zeg maar binnen ons netwerk hebben we gezegd van nou, als we dit veld zo overzien, waar moeten we dan nu op focussen? Hoe willen we nu verder gaan met deze met dit project zeg maar om toch die leidraden voor FTO's en DTO's te maken? We willen eigenlijk nu verder gaan om het FTO, zeg maar, daar een leidraad van te maken met een data-extractie die gebaseerd is op de knop in Medimo en vanuit het, en voor de instellingen die dat niet hebben, het apotheekinformatiesysteem via, en dat te laten bewerken via SNIF, zodat, zeg maar, dan op die manier die data zeg maar aan de instellingen kan worden teruggekoppeld. Dan moet in die leidraad ook staan zeg maar van hoe je zo'n bespreking nou het best kunt aanpakken en hoe je komt tot verbeteracties. Dus dat is het project wat daar zou kunnen worden opgestart. En wat betreft de diagnostisch-therapeutisch overleg
Denken we dat we eerst beter uitgewerkt moeten worden wat dat overleg zou kunnen opleveren. Zodat we ook kunnen laten zien dat het zinvol is om zo'n overleg te doen. En helemaal is mooi als je het farmacotherapeutisch overleg en het DTO als het ware in één kunt schuiven. Want dat is wat je natuurlijk eigenlijk wil. Je wil al die data over wat hebben we gedaan, welke resistenties hebben we gevonden, hoe ontwikkelt zich dat in de instelling, die wil je natuurlijk eigenlijk tezamen evalueren en gebruiken. Maar goed, voor het FTO, een farmacotherapeutisch overleg, dat kunnen we denk ik wel gaan maken. Maar dat DTO, daar moet nog heel veel voorwerk gebeuren. Wil dat ook op een goede manier presentabel zijn? De volgende stap is dus het ontwikkelen van die twee projecten. En uiteindelijk, zeg maar, willen we dus, wat ik net al eerder zei, in de toekomst toch een soort dashboard hebben. Waar je, zeg maar, de uitkomsten van de verschillende spiegeldata, hè, maar dan hebben we het ook over de hygiëne-audit, dan hebben we het over de uitbraken, dan hebben we het over het voorkomen van infecties, dan hebben we het over de antibiotica, dan hebben we het over de uitslagen van de kweken, waarbij je die eigenlijk in een dashboard kan verwerken, zodat je ook daadwerkelijk kunt vergelijken hoe instellingen en afdelingen op al die onderdelen zeg maar bezig zijn. Maar dat kan je alleen maar doen, die integratie, als je die onderdelen dus goed beschikbaar hebt. Dit was mijn presentatie. Ik weet niet of er al vragen zijn. Nee, Paul, er zijn geen vragen gekomen tot nu toe. Ik had misschien nog wel een vraag, want je zegt het is een volgende stap. Zijn daar al gesprekken gaande of moet dat nog echt helemaal opgestart gaan worden? Nee, de projectideeën zijn er al wel. Hè? Dus de volgende stap is het uitwerken van de projecten. De projectideeën zijn er wel. Wat we nog wel willen doen is nog een rondje maken langs de netwerken om te kijken wie daar ook aan mee wil doen. Zeg maar. En wat belangrijk is dat als we een dergelijk project ontwikkelen, dat we ook Firenze daarachter krijgen. Dus de volgende stap is dan ook naar Firenze gaan en te zeggen van, kijk eens jongens, zien jullie hier iets aan en willen jullie hier ook in meedoen? Ik weet wel overigens dat als Firenze er niet achter staat of niet meedoet, dan krijg je later gewoon grote implementatieproblemen. Dus wij willen wel graag, zeg maar, Firenze hierbij betrekken. En ook nog een mogelijkheid is om met het Instituut voor Veilig Medicatiegebruik, die al modules heeft, zeg maar, om te kijken hoe we daar eventueel ook mee kunnen samenwerken. Want stel je maakt die modules, dan zit je straks met het punt en wie gaat die module beheersen? Hè? Je kan wel een module maken, maar hij moet ook onderhouden worden. En hij moet, zeg maar, ergens gehost worden. En dat is natuurlijk vaak best een probleem. Maar ook binnen de netwerken, de structuur van de netwerken, zijn niet zodanig dat die makkelijk allerlei zaken hosten. He, dat kan je beter bij beroepsverenigingen of bij GGD of iets anders, zeg maar, onderbrengen. Dus ook daar moet gekeken worden van, ja, als we dit, zeg maar, gemaakt hebben, waar kan die gehost worden en wie gaat het onderhouden? Nou, als ik het zo hoor, er best wel veel dingen die nog inderdaad moeten worden uitbedacht. En ik begrijp dat jullie dan zelf de instellingen, ja precies, maar ik begrijp dat jullie zelf de instellingen gaan benaderen. Of stel dat er bijvoorbeeld iemand nu vanavond zegt van, nou, het lijkt me best wel een interessant project. Hoe zouden ze desnoods jullie kunnen benaderen als ze mee willen doen of interesse in hebben? Ja, kijk, instellingen, dat hangt er vanaf waar ze dan willen benaderen. Als ze mee willen doen bijvoorbeeld met de SNIF-modules, dan kun je het beste gewoon direct, zeg maar, naar SNIF, naar het RIVM, zeg maar, gaan. Hè. Dat is, als je mee wil doen met de data-extractie van Medimo, ja, dan moet je even wachten tot die knop erin zit. En dan ga je die knop vanzelf vinden in de applicatie die in Medimo zit. Als het gaat om het meedoen aan het verder uitwerken van de projecten, dat doen we samen met
de regio's. En wat we daarvoor gaan doen is dat we weer zeg maar, de SO's uit de regio's gaan benaderen om te kijken met de vraag zeg maar, van doen jullie mee of niet. Oké, nou dan weten we in ieder geval hoe het, wat de plannen zijn. Ik zie ook nog steeds geen vragen, dus ik denk dat het gewoon heel duidelijk was, Paul. Hartelijk bedankt voor jouw presentatie. En ik hoop misschien volgend jaar of het jaar erop nog een keertje nog uit kunnen nodigen om dan te vertellen hoe verder ze zijn met die stappen. Dan wil ik onze volgende gastspreker in ieder geval uitnodigen om haar presentatie te delen. Dat is Danielle Gommers, is ook specialist oudergeneeskunde, werkzaam bij de Waalboog in Nijmegen. En zij neemt ons mee met een praktijkvoorbeeld van. Ja, dankjewel Tamara. Ik hoop dat jullie mij goed kunnen verstaan vanuit Nijmegen. Ik ben inderdaad Danielle Gommers, sinds een tijdje al specialist oudergeneeskunde bij de Waalboog in Nijmegen. En sinds een kleine 3 jaar de antibiotica steward van de Waalboog. En ik heb een gedeelte van het praatje ook gehouden bij het Ferenso-congres. Dus wellicht dat sommige van jullie gedeeltes hiervan zullen herkennen. Maar ik heb vanavond gewoon wat meer tijd om nog wat meer concreet met jullie te delen hoe ik deze pilot binnen de Waalboog heb vormgegeven. En ook zeker tijd om vragen van jullie te beantwoorden. Dus mocht u nou kijken, denk ik, ik heb eigenlijk wel een concrete vraag over de wijze waarop wij dit binnen de Waalboog vormgeven. Dan wil ik u vooral uitnodigen om de vraag in de Q&A te plaatsen, zodat Tamara die kan stellen, zodat ik daar direct antwoord op kan geven waar mogelijk. Nou ja, ik heb geen belangenverstrengelingen. En wat ik met u wil doornemen is eigenlijk de aanleiding dat wij binnen de Waalboog op deze wijze antimicrobial stewardship vorm zijn gaan geven. Dan het grootste gedeelte eigenlijk over hoe die invulling er in de praktijk nu uitziet. Nu zo'n kleine 3 jaar verder. Nou kort iets over wat ons dat oplevert en ik denk ook wat dat de patiëntenzorg oplevert. En afsluiten met een take-home message. Nou, de aanleiding is dat we al een aantal jaren eigenlijk binnen de vakgroep gonst het een beetje over, ja, een stewardship, wat is dat eigenlijk? Willen we dat? Nou, ja, niemand voelde echt ruimte en energie om dat op te pakken, maar ergens hadden we ook zoiets, ja, het is misschien wel iets wat goed is, nou ja, wat de kwaliteit van zorg naar een ander niveau kan brengen. En op een gegeven moment hadden ik en een collega zoiets van, ja, volgens mij moeten we het gewoon eens gaan doen. En we hebben het toen besproken in een artsenoverleg. En toen heb ik gezegd, ik wil dit best doen. Maar dat vraagt iets van het hele artsenteam. En ik denk dat dat ook heel erg belangrijk is als je dat met elkaar overweegt om te gaan doen. Dat je met elkaar zegt, ja, we willen dit met elkaar gaan doen. En er is commitment. Want het vraagt denk ik wat van de steward om dit te gaan doen. Maar ook van de collega's. Dus we spreken met elkaar, ja, willen we dat er een steward aantreedt en wat mag diegene dan en wat verwacht je dan van elkaar in het kader van het spiegelen, maar ook feedback geven aan elkaar. En wat wij ook het liefste wilden, Paul had net een aantal voorbeelden over wat retrospectief, dus na een aantal weken of een aantal maanden spiegelinformatie met elkaar delen, kijken hoe je, nou ja, retrospectief het gedaan hebt. Maar we hadden wel zoiets, het moet toch eigenlijk ook kunnen dat het wat sneller gaat dan na een aantal weken of een aantal maanden. En met die wensen ben ik eigenlijk gaan kijken van wat ligt er al en hoe kunnen we dat binnen de Waalboog nou doen. En toen kwamen we bij de handleiding. Dit naar aanleiding, oh sorry, ik ben al te ver door. De handleiding die de buurorganisatie bij ons in Nijmegen, de ZZG, heeft gemaakt. Over een wijze waarop je antimicrobial stewardship in het verpleeghuis zou kunnen vormgeven. En dat is een handleiding, ja, wat een mooie voorbeeld geeft hoe het zou kunnen. En dat is met dat A-team, een A-team wat in ieder geval bestaat uit een specialist oudergeneeskunde, een medisch microbioloog en een apotheker, die dan een aantal recepten die de specialist oudergeneeskunde dan markeert als interessant of goed om eens te bespreken, met z'n drieën gaan bespreken en leerpunten daarvan komen dan in het FTO terug om met elkaar, nou ja, van gedachten te wisselen, nog eens terug te kijken en daar leerpunten en verbeteringen uit te formuleren. En ik vroeg mij af, en dat is de eerste polvraag, Laurens, ja, wie deze handleiding kent. Dus ja, nee, ik wist eigenlijk niet dat deze handleiding bestond. Ja, ik weet er wel vanaf, maar ik heb hem eigenlijk nooit gelezen.
Ja, ik ken de inhoud, maar pas deze niet toe binnen mijn organisatie. Of ja, ik ken de inhoud en pas deze zelfs al toe binnen mijn organisatie. Kijk eens aan. Dus dit is voor veel mensen toch nog nieuw. Dat is hartstikke leuk dat ik hem toch erin had gezet. Dus denk wel, als je bezig bent binnen je organisatie met stewardship, dat een mooi document is om eens door te nemen en te kijken, nou ja, een voorbeeld hoe het kan. Met dat A-team en een aantal suggesties en modules zoals we dat bij de zorggroep hebben gedaan. Maar goed, dat is een vrij uitgebreide manier van stewardship binnen het verpleeghuis. En de vraag was, ja, past dat nou bij ons als de Waalboog? Toen de tijd waren wij met 13 specialist oudergeneeskunde, 1 VS, 4 AJOS en we hadden ongeveer 400 bedden te bedienen. En we hadden het gevoel, zo'n A-team, wat altijd bestond uit de specialist oudergeneeskunde, een medisch microbioloog en een apotheker. Ja, voordat je dat georganiseerd hebt, ja, dan krijg je pas achteraf na een aantal weken de feedback. We hadden het gevoel als relatief kleine organisatie, met dus relatief weinig recepten, dat dat niet paste. Dus nou ja, ik heb gewoon de stoute schoenen aangetrokken en heb gezegd, laat mij nou gewoon eens een tijdje verantwoordelijk zijn. En als ik er niet uit kan, kom, of ik zie gekke recepten, of ik snap er niks van, dan ga ik zo nodig wel overleggen met de apotheker, met de apotheek waar wij aan verbonden zijn, en de medisch microbioloog die in ons verbonden is met, vanuit het Canisius Wilhelminus Ziekenhuis in Nijmegen. Dan hebben we het mooi klein, compact, en nou ja, kon ik eventjes uitvogelen hoe het mij nou handig leek. En wat ik nou sinds kleine 3 jaar doe, is 1 keer per week bekijk ik alle antibioticumvoorschriften van de organisatie. Dus van de hele afgelopen week. En dat zijn er zo'n 15 per week. Nee, je kunt zich voorstellen dat het wisselt wat, maar ongeveer 15 recepten per week bekijk ik. En dan kunt u zich voorstellen, veel daarvan zijn gewoon bij een simpele urineweginfectie. Nou, nitrofurantoïne, 5 dagen, nou, daar ben je vrij snel klaar mee. En soms zijn er wat recepten waar ik nog eens een keer in het dossier duik. En denk dan, hoe komt iemand nou toch bij dit antibioticumkeuze en deze duur? Hoe lang ben ik daarmee mee bezig? 30 minuten tot 1 uur per week. En niet om helemaal precies te kijken hoe dit er nou uitziet, maar een idee om te geven hoe ik dit nou doe. Dit document haal ik uit Medimo. Dus als je een beetje handig bent in Medimo, weet je op een gegeven moment hoe je lopende antibioticumrecepten van het huidige jaar kunt selecteren. En van Medimo krijg je dan een overzicht van alle patiënten met het keuze van het antibioticum, wanneer het gestart is, of van tijdelijk gebruik is of chronisch gebruik. Dat is natuurlijk altijd interessant bij antibioticum. En de duur en ook de indicatie. En wat ik dan ga doen is, nou ja, 1 voor 1, en dat zijn er dus 15 per week, naar de dossiers toe en kijken, klopt nou het antibioticumrecept. En wat ik vervolgens doe, ik maak die regel groen als ik denk dat het conform de richtlijn is. Ik maak die rood als ik vind dat die niet conform de richtlijn is. En ik maak hem oranje als ik even twijfel heb. En vaak neem ik dan even contact op met de dokter die het voorgeschreven heeft. En afhankelijk van de dokter, wat die dan teruggeeft, dan denk ik, nou ja, goed, dit is bewust afgeweken. Of ja, zoals je het nu bekijkt, is het inderdaad wel passend binnen de richtlijn. En op een gegeven moment krijg ik dus een heel schema met rode en groene regels. En maak ik voor mezelf een conclusie. Ja, hoeveel procent is conform de richtlijn voorgeschreven? En welk percentage is bewust afgeweken van de richtlijn? En heb ik dat goed bevonden tussen aanhalingstekens? Dus dat is wat monnikenwerk en wat uitpluiswerk. Maar dan heb je een beetje een idee van hoe ik dat nou praktisch doe als ik op de vrijdag, mijn stewardship dag, bezig ben met het beoordelen van de recepten. En wat ik dan beoordeel, en ik heb het tussen haakjes gezet, is de indicatie. Om een voorbeeld te noemen, ik heb nog wel eens mensen die schrijven dan op, ja, patiënt vertoont wat anders gedrag dan normaal. En in het verleden had iemand dan een blaasontsteking, dus ik start met nitrofurantoïne. Nou, daar ben ik vaak wel zo vrij, omdat dat niet overeenkomt met de richtlijn, om daar feedback op te geven. Maar dat is natuurlijk niet, als je heel sec kijkt, wat een antibioticusteward doet. Dan is met name puntje 2. Als iemand zegt, er is sprake van een urineweginfectie. Nou, is die gecompliceerd of niet gecompliceerd? En past het antibioticum daarbij en past de behandelduur daarbij? En volgens mij had ik hier een tweede polvraag bij, Laurens. Ja.
Wat vindt u nou van dat ik als stewardship feedback geef op de indicatie van het voorschrift? Vindt u nee? Nee, het stellen van de indicatie kan niet vanuit het dossier beoordeeld worden. Of nee, het past gewoon niet binnen het doel van stewardship. Of nou, vindt u dat eigenlijk wel prima? Want het gaat immers om het correct gebruiken van antibiotica. Dus ik ben even benieuwd wat u vindt van een steward die ook iets doet. Ja, de inhoudelijke beoordeling eigen van ja, eigenlijk de diagnose. Oh, nou, wat leuk dat u toch zo overduidelijk met mij eens bent. Want dit is wel iets wat in de handleiding staat van, nou, dat is in principe niet de taak van de steward. Maar ik denk, ja, weet je, ik zit toch aan dat dossier. En ja, als steward weet je op een gegeven moment de richtlijn vrij goed. En nou, dingen kunnen je opvallen. En ik denk, als je met collega's gewoon goed afspreekt, van, goh, vinden jullie het prettig als ik ook feedback geef op de, nou ja, de wijze waarop je tot de diagnose bent gekomen. En of dat ook conform de richtlijn is. Kan ik me voorstellen dat dat ook, en dat merk je in de praktijk ook, nou ja, dat je wat scherp met elkaar bent over de drempel wanneer je antibioticum gaat geven. En met name rond urineweginfecties is dat de afgelopen jaren natuurlijk wel behoorlijk veranderd. En is dat een thema waar we het met elkaar over hebben. En fijn dat u het met mij eens bent. Nou. Wat ik dan doe als ik mijn lijstje heb gemaakt van die week, en dat doe ik bewust op vrijdag, want vrijdag zijn eigenlijk alle artsen aanwezig, dan hebben we ook het artsenoverleg. Ja, dan ga ik feedback geven. En wij werken met ISIS en we geven vooralsnog geef ik de berichtgeving via ISIS. Van joh, Danielle weer, de steward, ik viel me op, nou, en dan geef ik mijn feedback. En ik zie dat je daarmee afwijkt van de richtlijn, heb je dat bewust gedaan? En soms is het zo dat ik bij lopende recepten, om een voorbeeld te geven, iemand met een pneumonie, en ik lees een dossier dat iemand behoorlijk ziek vindt, en iemand heeft bijvoorbeeld alleen maar amoxicilline voorgeschreven. Ja, dan hebben we met elkaar afgesproken dat ik diegene telefonisch feedback geef, van goh, joh, ben je bewust de ciproxin vergeten, om maar een voorbeeld te noemen. Dus in principe via het dossier, maar zo nodig ook telefonisch. Dus op vrijdag, pragmatisch gekozen. En wat ik merk de afgelopen 3 jaar, is dat je de dossiers ziet veranderen. Want collega's weten dat ik meekijk. Dus de dossiervoering is wat uitgebreider geworden. En ISIS kun je het ook met een kopje overwegingen werken. Ik zie daar steeds vaker dat collega's daar overwegingen in schrijven, waarom ze bijvoorbeeld van de richtlijn afwijken, of waarom ze voor een tweede keusmiddel kiezen in plaats van het eerste keusmiddel. Dus je merkt dat doordat de collega's weten dat ik meekijk, dat ze bewuster bezig zijn met het kiezen van het middel. En met de, ja, bij zichzelf nagaan van waarom wijk ik af van de richtlijn. Of heel even die richtlijn weer erbij pakken, want anders krijg ik straks een berichtje van Danielle. Waar ik wel mee geworsteld heb in het begin, is de vormgeving en de toon van de feedback. Ook al spreek je met elkaar af, nee, we gaan gewoon feedback geven. En ja, laat maar weten als ik dit niet goed heb gedaan. Ja, toch merk je op een gegeven moment dat collega's het druk hebben, gestrest zijn. Oh, en dan ook een berichtje van Danielle dat ik het niet goed heb gedaan. Ja, daar heb ik heel erg naar zitten zoeken. En wat ik nu doe, is het zo neutraal mogelijk houden. In de toon van, nou, ik zie dat jij bij die patiënt, of nee, het komt in het dossier van de patiënt natuurlijk, ik zie dat je dan en dan keuze hebt gemaakt voor dit middel, bij deze indicatie. Nou, de richtlijn zegt dit en dit, ben je bewust afgeweken. Nou ja, en vaak reageren mensen dan ook, nou, goed, je ziet, ja, het zat in mijn pen inderdaad niet goed gedaan, of nou, ik heb om die reden afgeweken, maar niet in het dossier gezet. Maar dat is wel even zoeken en goed met elkaar afstemmen, denk ik, van hoe ga je die feedback doen? En mag de stewardship die feedback geven en wordt die op een goede manier ontvangen? En wordt dat niet gevoeld als ik heb het fout gedaan of bekritiseerd, of krijg je ja, spanningen als collega's onderin? En zoals ik al schrijf, is er veel al verandering te zien in de dossiervorming. Dat mensen zich al een beetje indekken, omdat ze weten dat ik anders mijn feedback natuurlijk ga geven in een berichtje. Dus dat is wel leuk om te zien, denk ik, dat er bewustwording is, dat de richtlijnen er vaker bijgepakt worden. En we komen straks weer de resultaten natuurlijk, wat levert dat op. Ja, zoals ik al zei, hè, soms is het live. Als iemand bijvoorbeeld op donderdag iets gestart heeft en ik zie het vrijdag en ik vind daar wat van. Nou, soms hebben we wel eens recepten aangepast of behandelduren uitgebreid of juist verkort. Maar we doen het ook retrospectief afhankelijk wanneer het recept gestart is. Maar wat ik ook doe is, voor een lange periode volg ik dat. En elk FTO heb ik een kort gedeelte waar ik als stewardship mijn bijzonderheden deel.
Dus als ik merk nou ja, dat de recepten rond urineweginfecties weer een beetje oplopen en de indicaties niet altijd meer heel strak zijn, ja, dan hebben we het daarover dat me dat opvalt. Of als ik merk dat er vaak een tweede of derde keuzemiddel gekozen wordt, dan is het weer even met elkaar scherp. Weet je nog het eerste keuzemiddel? Ja, ja. Nou, waarom is dat? Soms nodigen we daar de medisch microbioloog bij uit. Dus naast dat ik live meekijk, hebben we ook die spiegelinformatie voor een langere periode. En wat zijn nou trends in de vakgroep? Hoe komt dat? En hoe kunnen we dat met elkaar weer wat meer conform de richtlijn doen? En dit is dus elke 2 maanden hebben wij een FTO. Dan gaat niet dat hele FTO daarover, maar vaak 10 minuutjes in het begin, waarop ik zeg, nou ja, wat is een beetje de trend? Hè? Hoeveel procent zitten we nog conform de richtlijn? Hè? Hebben we even een dipje? Gaat het eigenlijk heel goed? Moeten we wat scherper zijn? Of zijn we gewoon helemaal goed bezig? En wat zijn dan opvallende bevindingen? Maar ook heel even weer met elkaar een stukje van een richtlijn bespreken, dat iedereen weer helder heeft. Nou ja, wat doe je bij een matig ernstige luchtweginfectie, lage luchtweginfectie, en wat doe je met een ernstige luchtweginfectie? Nou, dat we dat soort highlights even eruit pakken. En dan kan de rest van het FTO gewoon een heel ander thema zijn. Maar dat we met elkaar helder en scherp blijven rondom passend antibiotica voorschrijven. Nou ja, wat levert dat dan op? Toen ik pas begon, zeg maar de allereerste keer dat ik spiegelinformatie gaf. En nou ja, met tabelletje met groene en rode blokjes aan tellen was, zaten we rond de 80% met correcte recepten. En dat is dus correct in de zin van conform de richtlijn en bewust afgeweken van de richtlijn. Wat ik zei, nou, dat vind ik eigenlijk passend dat je afgeweken bent. En dat is naar 90% gestegen. Ja, en mijn doel is natuurlijk om dat ooit op 100% te hebben. Volgens de richtlijn en bewust afgeweken. En goed om te realiseren is dat een tijdje geleden hebben wij meegedaan met de peilstations voordat we begonnen met stewardship. En daar zaten we toen op 40% conform de richtlijn. En 1,5 jaar geleden deden we mee in de peilstations. En toen zaten we op 65% conform de richtlijn. Waarbij 22% dus bewust afgeweken was. Dus 87%. Maar ook daarin zag je dus een behoorlijk positieve trend. Waarbij ik echt wel durf te zeggen dat het antimicrobial stewardship daar een hele belangrijke reden van is geweest dat wij binnen de Waalboog wat meer conform de richtlijn zijn gaan voorschrijven. Dus ja, mijn belangrijkste take-home message is: maak het niet te groot. Begin ermee, want ik denk dat je in vrij korte tijd, ik denk dat dat toen 1,5 jaar geduurd heeft, dat wij van die 80 naar die 90% zijn gegaan. Maak het niet te groot. Nou, ik denk, inmiddels vind ik mijzelf alleen wel wat kwetsbaar. Als ik bijvoorbeeld in een zomervakantie weg ben, ja, dan is er gewoon 3 weken geen stewardship. Dus ik zou zeggen, liefst ook twee collega's die dat samen doen. En maak er gewoon een start mee. Want het is hartstikke leuk. En het voelt gewoon goed om als vakgroep met de inhoud bezig te zijn en een kwaliteitsslag te maken. En mochten er vragen zijn over nou ja, hoe ik dat doe en wat jullie daarvan kunnen leren, laat ze vooral weten. Dankjewel, Danielle, voor je presentatie. Ik zie geen vragen nog terug in de Q&A. Maar ik heb misschien wel een vraag van, kun je al iets zeggen of een vertaling maken naar bijvoorbeeld de antibiotica-resistentie? Hebben jullie dat met de microbioloog wel eens over gehad? Want nu doen jullie grotendeels conform richtlijnen, maar zie je dat ook terug in je resistentiepatronen? Nee, toevallig gaan we begin van volgend jaar hebben we weer een FTO met de medisch microbioloog. Waarbij dat een vraag zal zijn of daar iets van terug te zien is, want dat hopen we natuurlijk wel. Dus dat is net iets te vroeg om daar iets, denk ik, over te zeggen. Oké, dankjewel. Zijn er nog vragen vanuit de deelnemers? Want we hebben nog best wel veel tijd, dus we zijn heel vlot. Dus misschien wacht ik nog een minuutje of misschien iemand nog wat wil typen. En wat je vertelt van het begin, heb je veel geworsteld hè, met je collega's en hoe je dat zou brengen. Hoe staan jouw collega's er verder nu in? Ik ga vanuit dat je dat vaak met elkaar over hebben als jullie wekelijks met elkaar spreken. Ja, nou ik moet zeggen, dat heeft echt in het begin gespeeld, doordat ik mijn eerste resultaten liet zien.
ja, dat heeft ons allemaal zo overtuigd van dat het gewoon heel goed is. En inmiddels weet je ook een beetje, bij die collega kan het gewoon even recht toe recht aan. Bij die collega moet ik het net iets meer inkleden of moet ik het gewoon even in de wandelgangen doen. Ja, ik ga je straks even een berichtje sturen, maar wil je daar even nog naar kijken, want ik snap het niet zo goed. Dus op een gegeven moment weet je als stuurtje wel, nou ja, als die één keer een beetje terugbromt, denk je, oké, nou was misschien niet de goede toon van de feedback. Dus ja, op een gegeven moment weet je het ook wel een beetje wie op welke manier de feedback graag ontvangt. Ik begrijp dat er iemand de hand heeft opgestoken, maar de vraag is of het inderdaad in de Q&A kan. Laurens, heb je anders de mogelijkheid om de persoon dan toch eventjes te vragen of de vraag zelf te stellen? Ja, ik ga dat proberen. Even kijken hoor. Iemand schrijft, dan voelt het dan niet alsof je collega controleert. Ja, dat is precies wat ik aan het doen ben natuurlijk. Ja. En dat moet je denk ik heel goed met elkaar bespreken. Dat een collega van je in jouw dossier aan het kijken is. En daar een richtlijn naast houdt en daar een oordeel over velt. Dus ja, ik ben zeker mijn collega's aan het controleren. Want ik ben het controleren of hun werk overeenkomt met de richtlijn. En nou ja, dat kan soms moeizaam zijn. En kan wat spanning opleveren. Dus ja, ik denk waar ik mee begon. Je moet commitment hebben in het team. En goed met elkaar afspreken waarom je dit doet. En op welke manier je dat met elkaar doet. Want het is niet leuk als steward als je de hele tijd gebrommende collega's hebt. Als je berichtjes stuurt over waarom ben je afgeweken van de richtlijn. Ja. Maar goed, je weet het met elkaar wel waarvoor je het doet. Hè? Dus dat op zich, hè? Is het ja, wel... dat is wat ik zei. Toen je een gegeven moment zag van, hey, het wordt beter. We zijn met elkaar meer volgens de richtlijn aan het werken. En helemaal met die pijlstations, ja, dat was natuurlijk ontzettend leuk dat we merkten in zo'n korte tijd dat die cijfers echt veel beter waren geworden. Nou ja, en dan lukt het commitment nog iets meer. Dan heb ik hier nog een andere vraag. Deze is een grappige. Danielle, wie geeft jouw feedback over je voorschrijfgedrag? Ja, een leuke. Dus daarom denk ik ook vooral ook dat het er twee moeten zijn. En wat je, ik moet zeggen, wel op een gegeven moment merk je zelf natuurlijk dat je de richtlijnen zo ontzettend goed kent. Dat ik niet eens meer richtlijnen erbij pak als ik iets voorschrijf. Maar het is helemaal terecht punt dat ik mijn eigen werk beoordeel. Dus vandaar dat ik ook naast op zoek ben naar een tweede collega die in ieder geval mijn recepten dan wil beoordelen. Maar ik denk ook gewoon überhaupt samen dit kan doen. Maar dan heb je nog de volgende vraag, die sluit er wel op aan. Van wat is de reden dat je het nog alleen doet? Want jullie hebben een collega van ongeveer 13 SO's, begrijp ik, in de organisatie. Ja, nou, niemand heeft eerder gezegd wie beoordeel ik jouw recepten. Dus volgens mij vindt iedereen het wel prima dat ik dit doe. En ik denk dat we gewoon een hele tijd, en dat ze herkenbaar zijn, van waarneming naar waarneming zitten. En het ook denk ik heel praktisch is van wie heeft er tijd voor om dit klusje erbij te doen. Dus ja, dat weet je, het vraagt er gewoon wel weer een taak erbij. Waarbij er al zoveel taken zijn en vooral patiëntenzorg die gedaan moet worden. Maar goed, we gaan mogelijk ook uitbreiden, dus dan moet het sowieso met z'n tweeën. Dank. En dan zie ik nog een vraag. Zie je ook dat er minder antibiotica wordt voorgeschreven in die 3 jaar dat je het nu doet? Dat vind ik een hele goede vraag en daar heb ik niet naar gekeken. Dus ik heb niet gekeken naar het aantal voorschriften. En dat is nu natuurlijk wel een mooi moment om te gaan doen, omdat we op het punt staan om te gaan uitbreiden. Dus dat vind ik een hele leuke suggestie om naar te kijken, want dat heb ik... nog niet bekeken. Maar je zou kunnen zeggen dat je ongeveer wekelijks 15 of 15 recepten zit. Is dat minder geworden of zit dat gemiddeld? Blijft dat zo? Ja, weet je, dat is zo wisselend. Ja, de ene week zijn het er 10. Dan ga je een beetje richting de winter, wordt het er soms 20. Dus dat fluctueert heel veel, moet ik zeggen, omdat mezelf dat opvalt. Dus dat vind ik gewoon een hele goede vraag. Dat ga ik gewoon eens bekijken. Oké. Okay. Nog een andere vraag. Zijn er andere taken waar je minder goed aan toekomt omdat je deze taak wekelijks op je neemt? Nee. Nee, want ik vind het eigenlijk wel zo'n leuk werkje. Dat ik eigenlijk altijd wel zorg dat ik het gedaan heb. En lukt dat dan niet in werktijd, vind ik dat ook in de avond wel even een prima werkje om te doen. En eigenlijk meestal lukt het me gewoon op die vrijdag. Maar het kost je ongeveer een half uur tot een uur, hè, om ze te bekijken. Ja. Ja. En iemand anders vraagt, zou je dit samen met de VS kunnen doen? Verpleegkundig specialist.
Zeker. Ja. Dat lijkt me prima voor een, om samen met VS te doen. Ja. Leuk zelfs, denk ik. Want jullie hebben, nou goed, maar één VS, hè, tot nu toe. Ja, precies. Ja. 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 De vraag iemand of je live een vraag kan stellen, komen we zo even op terug. En even nog een vraag daaronder. Wat is de reden geweest om binnen de organisatie hiermee te beginnen? Waren er signalen dat vaak niet volgens richting werd behandeld? Nee, we hadden wel signalen dat er andere organisaties waren waarbij stewardship al gestart was. En dan hebben wij een redelijk pretentieuze vakgroep. Hadden we zoiets van, ja, maar als ergens anders dat is, dan wij moeten dat eigenlijk ook. En ik denk de concrete aanleiding was echt dat die handleiding op een gegeven moment uitkwam vanuit zijn buurorganisatie. Waar dus Marielle van Loosbroek, collega SO, dit format gegeven binnen ZZG. En toen vonden wij binnen de Waalboog in Nijmegen eigenlijk dat wij dat ook moesten doen. Dus het was niet zo dat we signalen kregen van dat we heel veel voorschreven of dat er gekke resistenties waren in de regio. Het was meer een wens vanuit de vakgroep zelf om, nou ja, als de buurorganisatie dat deed en steeds meer organisaties toch eens met stewardship deden, dat wij wel ervan overtuigd waren dat dat een kwaliteitsimpuls zou kunnen geven. Oké. Okay. En Paul stelde ook nog een vraag van wat als er een verschil van inzicht blijft bestaan tussen jou en de voorschrijver? Ja, dan ga ik het A-team inschakelen. Dus daar ga ik ook helemaal niet in discussie of zo. Want dan zeg ik, nou ja, vind ik wel interessant. Dan ga ik dus de apotheker of de medisch microbioloog vragen wat hij en zij dan daarvan vinden. En hun licht erover laten schijnen. Hè. En dat is natuurlijk wel, het A-team komt niet continu bij elkaar. Maar ik denk, als wij nou discussie blijven houden en er niet uitkomen, dan vraag ik nog wel eens de apotheker. Maar vaak een medisch microbioloog die aan ons verbonden is om mee te kijken. En wat hij of zij dan passend vindt. En met hun heb je niet om de zoveel tijd een overleg samen. Dus het is echt een beetje op indicatie. En als ja. Er, ja. ja, en dat is dus echt wel anders dan wat in die handleiding staat, hoor. Dus dat is ook echt een keuze die wij gemaakt hebben. Mm-hmm. Oké. Okay. Dan is even die iPhone. Laurens, kan je die nog even toegang geven? Ja, als het goed is, kan deze persoon zichzelf unmuten. Goedenavond. Daniel, hoor je mij? Ik hoor jou, zeker. Luid en duidelijk. Bedankt voor je mooie presentatie. Ik ben eigenlijk benieuwd, doen jullie ook de diensten in een avond, weekend? En zo ja, wordt dat ook bijgehouden in die manier? Of wordt het uitbesteed aan het derde of tweede partij? Hoe is het daar? Eigenlijk de correctie of feedback geven? Ja. Goede vraag. Wij doen een gedeelte van de diensten zelf met SO's in de voorwacht of de AIO's en de basisartsen. En de weekenddiensten die worden gedeeltelijk overgenomen door ANW Nederland. En die recepten komen ook gewoon in Medimo en mijn overzichtsscherm. En op een gegeven moment als ik merk dat er een bepaalde arts van ANW Nederland, omdat hij bijvoorbeeld in een andere regio heeft gewerkt of nog niet zoveel ervaring heeft met de ouderenzorg, dan kan ik via ANW Nederland die dokter bereiken en ook aan die dokter de feedback geven. Dus vaak doe ik dat niet naar één niet passend recept, waarbij ik soms wel aan de eigen dokter dan zeg, let op, deze dokter in het dienst heeft dit medicijn gestart. Volgens de richtlijn is dit, en je kunt overwegen om misschien het geïndiceerde antibioticum alsnog te starten of bij te starten. Of misschien de behandelduur wat te verkorten. En als ik patronen zie, is dat wel iets wat ik dan de dienstdoende dokter van de andere organisatie qua feedback geef. Maar de recepten komen gewoon in mijn overzicht. Dus die neem ik daarin wel mee. Dan zie ik nog een vraag van Sascha. Hoe vaak kom je er niet uit op basis van de statusvoering of de, juiste of de indicatie juist is? En wat doe je dan? Nou ja, heel vaak denk ik op basis van de statusvoering dat het niet juist is. En ga ik een bericht sturen van, ja weet je, ik lees helemaal niks over een delier. En je gaat augmentin starten bij een urineweginfectie. Waarom kan dat niet nitrofurantoïne zijn? En dan krijg je nadere informatie, nee, maar ja, dat heb ik niet opgeschreven, maar die patiënt was echt aan het hallucineren, met een wisselend bewustzijn. Dus zo kom je er ook uit van, ja, wat zet je eigenlijk in de status? Dus vaak is er, nou ja, of mensen proberen toch een beetje goed te praten, maar nou ja, vaak hebben de voorschrijvende dokters toch wel redenen gehad om een bepaalde indicatie te stellen, waar voor mij dat in de status niet helemaal duidelijk was. En het toelichter achteraf denkt, nou oké, okay, zal je op je blauwe oog geloven, dan klopt de indicatie zeker en maak hem groen. Maar goed,
En daarin zie ik dus wel dat de indicatievoering beter is geworden, hoor. Dat mensen beter onderschrijven waarom ze aan een bepaalde diagnose denken en dan de antibioticum daarbij ook passend is. Dus hoe vaak kom je er niet uit? Nou, uiteindelijk komen we er altijd wel uit, maar is het vaak met informatie achteraf, waardoor het plaatje soms dan vaker dan weer wat helderder wordt. Ja, en wat doe je dan als je er niet uitkomt? Ja, weet je, het is geen wet van mede of persen. Het is feedback geven. Weet je, en dan ja, de ene keer zeg ik, nou goed, voor de van twijfel, ik maak hem groen. De andere keer denk ik, ja, ik vind het verhaal toch te zwak. Ik hou hem op rood. Maar dat gaat om incidenten. Misschien één keer in de 3 maanden dat je zoiets hebt dat je denkt, nou ja, ik ben niet helemaal overtuigd. Maar het gaat natuurlijk om de grote trends. En het gaat om het leermoment, denk ik vooral, wat je in het gesprek met je collega dan hebt. Dat die volgende keer denkt, ja, ik denk de volgende keer nog eens een keer na voordat ik augmentin ga starten bij een urineweginfectie. Is hier wel echt sprake van een delier? En ik denk dat dat het belangrijkste is, het gesprek, de aandacht, de focus daarop, dan dat het naar persen gaat of dat ene vakje nou rood of groen wordt. Nou, dankjewel Danielle. Ik vind het heel inspirerend eigenlijk. En goed te horen ook dat het ook niet zo moeilijk hoeft te zijn, maar dat je best wel veel kan bereiken, denk ik, hiermee. Zeker. Ik zie nog één vraag over de Q&A. Wordt er rekening gehouden met de wens van patiëntenfamilie die afwijkend is conform richtlijn? Bijvoorbeeld, de patiënt kiest absoluut ene middel niet. Ja, en ik denk dan is het bewust afgeweken van de richtlijn. En voor mij wordt het dan vakje groen. Ja, dus als de collega opschrijft, in principe volgens de richtlijn is het middel augmentin. De patiënt wenst dat niet omdat hij daar ooit een keer diarree bij heeft gehad. Dus kiezen we nu cotrimoxazol. Dan vind ik dat iemand conform de richtlijn heeft gehandeld. Dus dan zou ik daar absoluut niet moeilijk over doen. Oké. Dankjewel voor je presentatie. Nou, misschien dat er nog vragen komen. Of, hè, ik zou zeggen, jongens, als jullie nog vragen hebben, stel die gewoon en doe dat nog achteraf, want we hebben de ruimte en de tijd. Ik wil nu even doorgaan naar twee andere collega's. Dat zijn Sanne van Loon van Zorgnetwerk Holland West. En later komt Sabrina Been van Zuidwest-Nederland. En zij gaan vertellen over de lopende projecten uit beide netwerken en waar ze allemaal mee bezig zijn. Sanne, ga je gang. Ja, dankjewel Tamara. Nou, Tamara heeft me al aangekondigd. Ik ben Sanne van Loon, manager van het ABR Zorgnetwerk in Holland-West. En zal jullie een korte, wat algemene introductie geven over de zorgnetwerken. Nou ja, waar jullie ongetwijfeld al voor een deel mee bekend zijn. Maar misschien jullie nog iets meer kunnen toelichten. Zometeen zullen we ook nog wat voorbeelden geven over zowel regio-overstijgende als echt regio-specifieke activiteiten waar we op dit moment mee bezig zijn. Eerst wat algemeen. In 2016 heeft het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, het ministerie van VWS, de regionale aanpak van antibiotica-resistentie geïntroduceerd in Nederland. Een cruciaal onderdeel daarvan van deze aanpak is de oprichting van 10 regionale zorgnetwerken, ABR. En het hoofddoel van deze zorgnetwerken is echt het voorkomen van antibiotica-resistentie en het bestrijden van de verspreiding op regionaal niveau. De geografische indeling van deze zorgnetwerken komt overeen met de Hollandse regio's. En er is gekozen voor deze regionale aanpak, omdat patiënten en cliënten zich ook binnen deze regio's plaatsen. Met het idee om eigenlijk alle partijen die moeten de patiënt georganiseerd zijn, om die zoveel mogelijk bij elkaar te brengen, met elkaar van elkaar te leren. Nou, er zijn vandaag, zoals jullie weten, 2 zorgnetwerken van het team aanwezig. We organiseren deze avond samen met Lorenzo, ABR Zorgnetwerk Holland West. We zitten in de regio Leiden, Gouda en Den Haag. En die bevatten de VGD-regio's Haagland en Holland-Midden. En daarnaast het IP en ABR Zorgnetwerk Zuidwest-Nederland. De regio Rotterdam-Rijnmond, Zuid-Holland-Zuid en Zeeland. Onze netwerkpartners zijn eigenlijk alle zorgverleners in de regio, uit de publieke gezondheid, huisartsen, ziekenhuizen,
verpleeghuizen, thuiszorg, handicapzorg en apothekers. Dus als jullie ook zullen begrijpen, een hele grote groep die samen met ons het zorgnetwerk vormen en die we zoveel mogelijk proberen te betrekken in onze opdracht. Onder andere middels dit soort bijeenkomsten als vandaag. Zoals ik eerder noemde, zijn we overkoepelende activiteiten. We trekken als zorgnetwerk veel met elkaar op. We hebben ook een aantal activiteiten die we landelijk opvatten. Ook tussen de regio's wordt er veel van elkaar geleerd en geleerd. Een van de landelijke activiteiten waarin we een aantal jaren met elkaar optrekken, is het trekken op een themaweken. Waaronder een themaweek op het gebied van infectiepreventie. Elk jaar terug in mei. Vier linkjes in deze presentatie staan. Kunnen jullie ook meer informatie vinden? Deze presentatie wordt nagestuurd. Dan komen jullie op de website terecht die over deze themaweek gaat. Hetzelfde geldt voor de themaweek op het gebied van de WAWB. Die is al bijna, die is over 3 weken. Er worden er weer allerlei activiteiten georganiseerd, waaronder ook interessante webinars. Dus zeker aanraden om eens naar een kijkje te doen en te kijken of we zelf of samen met collega's uit de organisatie deelnemen aan een of meer van deze activiteiten. En elke dag heeft een eigen thema in die week. Recent is er een infectiepreventie audit app voor de langdurige zorg gelanceerd. Deze bestond al sinds een kleine 2 jaar voor ziekenhuizen. En deze audit app is ontwikkeld door HBR Zorgnetwerken. Met het idee om het laagdrempelig mogelijk te maken voor de zorgverlener om binnen eigen instelling een audit uit te voeren. De reguliere audit zorgen wij zelf in de regio ook dat de deskundige infectiepreventie is er vaak vrij tijdlopend. En het idee was om eigenlijk een hele audit op specifieke onderdelen een audit uit te voeren. Dus er staan verschillende vragenlijsten in deze app die op de mobiel of op de tablet erbij gepakt kunnen worden. Bij iemand dus rondlopend in zijn eigen instelling bij korte tijd een audit kan uitvoeren. En die ook kan herhalen na enige tijd. Waarbij je eigenlijk ook een rapport kunt uitdraaien en kunt zien hoe dat gescoord wordt over tijd. Op het moment dat er in de regio voldoende deelnemende instellingen zijn en de regio-informatie beschikbaar is, kan er ook gespiegeld worden met andere instellingen. Dus neem zeker eens een kijkje. De audit app is gratis te krijgen. Downloaden via de App Store. Dan doen we als regio's mee. Zuidwest Nederland over spannen. Aan het meldpunt uitbraken infectieziekten van de GGD'en. Dat zegt een muis. Ook een uitbraakmanager in zit. Via het meldpunt kunnen, zoals de naam al doet, uitbraken gemeld worden. Zijn uitbraken ook voor de eigen instelling inzichtelijk, het verloop ervan. En het kan ook dat een instelling aangeeft om de informatie op te willen delen met de regio, kan er ook weer gekeken worden wat er de rest van de regio doet. Heeft ook daarmee een regiobeeld. Via de link kan dus ook weer op meer informatie gevonden worden en misschien interesse hebben om deel te nemen, dus wordt niet goed weer ook handig. Daarnaast zijn er regionale risicoprofielen beschikbaar. Per regio maken we die en updaten we die ook. Waarbij er dus ook echt een regio-specifiek beeld bestaat, zodat ook een regio toch wel weer wat eigen kenmerken heeft. Misschien qua inwoners, maar
Dat heeft hier meer te maken met twee gerelateerde MRSA, wat relevant kan zijn. Omdat er per regio verschillen zijn, wordt er ook ingezoomd. Zowel op wat voor instellingen zijn er nou in die regio, wat voor resistentie komen in die specifieke regio met de andere cijfers. Via de linkjes van deze presentatie kunnen jullie ook de risicoprofielen van de beide regio's inzien. Dan verschijnen er ook met regelmaat nieuwsbrieven. Met inhoudelijke nieuwsberichten over de regio. Dus we proberen je zo goed mogelijk op de hoogte te houden van activiteiten die worden georganiseerd, zoals bijeenkomsten en webinars. Ook nieuwsscholingen die worden gemaakt en beschikbaar gesteld. Kunnen zowel berichten zijn uit de eigen regio als berichten uit de rest van het land, dat die relevant zijn. Wat er ook in de rest van het land wordt ontwikkeld, kan heel goed bruikbaar zijn. Via de linkjes die erbij gevoegd zijn, kun je ook makkelijk inschrijven voor de nieuwsbrieven. Omdat ze dan nog niet fit van zijn. Dan hebben we ook een LinkedIn-pagina op regelmatig opgepost. Dus neem daar ook vooral eens een kijkje. Misschien mezelf eerst even kort voorstellen, voordat ik zomaar inspring. Mijn naam is Emma Hartijzer en ik ben de coördinator van ABR Zorgnetwerk Holland West. En om er meteen over te gaan op de slide. San heeft net de overkoepelende activiteiten gedaan, maar het leek ons ook handig om regio-specifieke activiteiten nog even weer te geven. Maar gezien de tijd hebben we daar een selectie voor gekozen. Ja, als je hem verder kan klikken, Laurens, dan denk ik dat we bij de eerste zijn. Nou, zei Sanne al dat we als zorgnetwerken ook redelijk veel doen op het gebied van scholing. Zo zijn er, hebben wij ook meerdere e-learnings, al dan niet in samenwerking, ontwikkeld. En hebben wij een scholingspagina op onze website beschikbaar gemaakt. Waar je dus ook specifiek kan klikken op het domein, dus in dit geval voor verpleeghuizen. En daar staan onder andere de e-learning antibiotica voorschrijven, antibiotica allergie op. En ook een basistraining antibiotica resistentie die meer gericht is op de verpleegkundigen en verzorgenden en eventuele sippers. Dus die zou je meer in je instelling zelf kunnen laten doen door je mede-collega's. Ook hebben we tot nu toe één FTO voor de verpleeghuizen. Dit is ook antibiotica-allergie. Passend ook bij de e-learning antibiotica-allergie. En we zijn momenteel bezig om een FTO te gaan ontwikkelen voor het juist voorschrijven van antibiotica. We hopen daar in 2024 mee klaar te zijn. Dus bij de volgende Verenso bijeenkomst zullen jullie daar denk ik meer over horen. Nog een project voor de toekomst is het ontlabel project antibiotica allergie en de toolkit die we daarbij willen gaan maken. We willen als het ware, we zijn al bezig met een groot project antibiotica allergie, waarin ziekenhuizen antibiotica allergie labels aan het opschonen zijn. Maar we willen dit ook gangbaar gaan maken voor andere zorginstellingen. Dus we zijn daar nu druk mee bezig om een toolkit te ontwikkelen die goed te gebruiken zou moeten zijn voor de verpleeghuizen. Emma, ik had even een vraag tussendoor. Iemand vraagt wat sippers zijn. Je gaf Sorry. We zitten helemaal natuurlijk in de afkortingen. Sippers zijn contactpersonen infectiepreventie, ofwel de aandachtsvelders. Als ik meerdere afkortingen eruit gooi, vraag het zeker in de Q&A. Verder hebben wij in dat antibiotica allergie project ook zakkaartjes ontwikkeld die het erg goed doen. Dat zijn als het ware
kaartjes die je in je jas mee kan nemen, waarop een makkelijk te lezen en gangbaar stappenplan staat met betrekking tot antibiotica-allergie. En deze zijn gratis bij ons te bestellen via awier@ggdhm.nl. Maar de website kunnen jullie hier ook over meer terugvinden. Verder hebben we nog twee hele leuke bordspellen ontwikkeld, al zeg ik het zelf. We hebben een bordspel resistentie. Dit is meer voor de verpleegkundige verzorgende. En daar ga je als het ware een uitbraak in simuleren. Dus veel mensen doen dit op bijvoorbeeld een teamdag of op een specifieke themadag over infectiepreventie of uitbraken. En we hebben daarbij een uitbreiding gemaakt, speciaal voor de specialisten ouderengeneeskunde. En het heet dan ook toepasselijk SOBRMO. En deze is ook bij ons te bestellen tegen een kostprijs via het e-mailadres wat daarachter staat. Het wordt als heel leuk en een leuke manier ervaren om met elkaar in gesprek te gaan over het onderwerp. En niet zozeer om het weer iets zwaars te maken voor op de werkvloer. Dus als jullie er ook vragen over hebben, mail dan gerust. En verder gaf Sanne al aan dat we natuurlijk meerdere bijeenkomsten per jaar organiseren, zoals waar we vandaag voor bij elkaar zitten. En nog specifiek voor onze regio, wat wij bij deze doelgroep aansluit, is dat wij 2 keer per jaar een specialist ouderengeneeskunde bijeenkomst organiseren. 2 weken geleden is de tweede van het jaar geweest en die was ook weer erg succesvol. En we willen volgend jaar maart weer de volgende gaan herhalen. Daarnaast hebben we een regionaal signaleringsoverleg, wat we 1 keer per 6 weken online doen. Wat begonnen is als COVID-overleg, is nu een gangbaar en heel groot platform eigenlijk, waarin verschillende, waaronder andere specialisten ouderengeneeskunde, maar ook mensen van de GGD en VS aansluiten en met elkaar in gesprek gaan over de stand van zaken in de regio eigenlijk. Dit kan gaan tot updates die in mei zijn gedaan, tot de eerste uitbraken, tot de griepvaccinaties, et cetera. Vorige week hebben wij de A-teambijeenkomst gehad, de antibiotica-teambijeenkomst van onze regio. Wat ook weer een hele interactieve, leuke avond was. Waarin we verschillende casuïstiek hebben behandeld. Maar ook tot een brainstorm-sessie zijn gekomen hoe we elkaar makkelijker zouden kunnen en moeten bereiken als A-teams. En dan als laatste wilde ik jullie nog vertellen dat er vanuit ABR Zorgnetwerk Holland West een MRSA-netwerk is opgezet, wat nu een eigen netwerk betreft, met verschillende artsen uit de regio, onder andere internisten, infectiologen, maar ook huisartsen en specialisten ouderengeneeskunde zijn aangesloten. En met dat netwerk hebben we onder andere patiëntinformatiefolders ontwikkeld. Dus voor de patiënten die een MRSA hebben van wat gebeurt er nou eigenlijk mee. Deze zijn laatst ook in verschillende talen beschikbaar gekomen. En ook hier worden verschillende regionale online bijeenkomsten voor georganiseerd. Om elkaar te updaten over de stand van zaken en eventuele casuïstiek met elkaar te bespreken. Dan, mocht jij nog aanvulling hebben, Sanne, en anders dan wilde ik het woord geven aan Sabrine Been over de selectie regioactiviteiten van Zuid-Holland-Zuid. Dankjewel Emma, ik zal mezelf even kort introduceren. Mijn naam is Sabrina Been, ik werk als programmamanager voor het IPN-ABR Zorgnetwerk Zuidwest-Nederland. En ik wil graag een aantal activiteiten met jullie doornemen. Wat doen we nu eigenlijk qua activiteiten die ook interessant zijn voor de ouderenzorg? Nou, we hebben in eerste instantie een aantal projecten gericht op het verbeteren van de naleving van handhygiëne. Zoals schone handen helpen. Gericht op het in kaart brengen en het verbeteren van de naleving van het moment van handhygiëne in verpleeghuizen, heel specifiek. Komt voort vanuit een heel groot project wat ook in de ziekenhuizen in onze regio loopt.
Dan hebben we het project Goed Gebruik Handschoenen. Dat is gericht op het bevorderen van het juiste gebruik van handschoenen en verminderen van het onjuist gebruik van handschoenen in verpleeghuizen en ziekenhuizen. Dan hebben we ook nog een aantal animaties ontwikkeld ter bevordering van de kennis over infectiepreventie en antibioticaresistentie. We hebben een aantal animaties ontwikkeld en we zijn nog een aantal animaties aan het ontwikkelen. En met de slides zullen ook de hyperlinks richting deze animaties meegestuurd worden. We hebben ook een contactpersoon infectiepreventienetwerk, daar komt die afkorting weer, SIP. Meerdere keren per jaar organiseren wij scholingen of themamiddagen waarin deze contactpersoon infectiepreventie mee worden genomen in thema's als de basis van infectiepreventie, maar ook het meenemen van hun collega's en het veranderen, verandermanagement eigenlijk dan, het continu verbeteren en ook onderling ervaringen en tips met elkaar uitwisselen om echt van elkaar te leren. We bieden ook ondersteuning bij het ontwikkelen van een regionaal formularium. In onze regio is er in Zeeland al een regionaal formularium ontwikkeld een aantal jaar geleden. Wij hebben ondersteund bij het regionaal formularium voor Zuid-Holland-Zuid. En we zouden graag nog willen ondersteunen bij een regionaal formularium voor regio Rotterdam-Rijnmond. We zijn nog bezig om dat op te zetten. Dan organiseren we een aantal keer per jaar webinars die inspelen op de actualiteit. Mede op basis van verzoeken van het zorgprofessionals. Zo hebben we bijvoorbeeld afgelopen jaar een webinar georganiseerd over scabies. Afhankelijk van wat er op dat moment speelt, daar kunnen wij ondersteunen. We hebben ook nog een aantal regionale en landelijke platforms met jaarlijke bijeenkomsten. Onze eigen kennis- en netwerkdag organiseren we elk jaar in mei of juni. Met een breed programma voor ook een breed publiek van zorgprofessionals. Waarin we vooral mee willen nemen in een aantal actuele thema's. Thema's als gedragsverandering komen daar vaak voorbij. Je wordt er bijgepraat en proberen elkaar ook te inspireren. Over hoe kunnen we het beste onszelf en onze collega's meenemen op de nieuwste ontwikkelingen op het gebied van infectiepreventie en antibioticaresistentie. We hebben ook samenwerking met het Rodin Infecties ziektecentrum, Rodin-bestuur noemen wij dat. Bijvoorbeeld tijdens de volgende WAW, dus dat is die week over antimicrobial stewardship of antimicrobial awareness week, moet ik me even zelf corrigeren. Organiseren wij samenwerking met Rodin-bestuur een webinar over BRMO, dragerschappen, maar ook de laatste ontwikkelingen. We hebben ook een samenwerking met Pandemic and Disaster Preparedness Center. En dit staat niet op de slide, maar dat wil ik wel nog graag noemen. Ook wij zijn bezig met de organisatie van FTO's, waarbij nu nog de focus ligt op FTO's voor huisartsen. En er nu een digitaal aanbod voor FTO met FTO-materialen voor specialistische ouderengeneeskunde wordt ontwikkeld. En dat is iets waar we de komende jaren wel graag in willen investeren. Wat Sanne volgens mij net al aangaf en wat ik heel erg mooi vind, is dat de regionale zorgnetwerken... Hij mag nog heel even terug hoor. Dat de initiatieven met elkaar worden gedeeld. Er zijn een aantal thema's waar we dan op samenwerken. Maar binnen de regio's is ook voldoende ruimte om eigen initiatief op te zetten. En uiteraard als die succesvol zijn, dan delen we dat ook met elkaar. Zodat we van elkaar af kunnen kijken en de goede initiatieven ook over kunnen nemen. Eventueel op maat. Maar dat vind ik ontzettend mooi van deze zorgnetwerken. Dan mag die wel naar de volgende slide. Wil je meer weten? Heb je een idee voor ons of heb je een vraag? Neem gerust contact met ons op. Dit zijn de links naar onze websites, de links naar onze mailadressen. En Sanne gaf het net aan, we hebben ook nieuwsbrieven. Schrijf je in voor de nieuwsbrief om op de hoogte te blijven van onze activiteiten. En daarmee wil ik de presentatie graag afronden. Ik weet niet of er nog vragen zijn. Hartelijk bedankt alle drie. Zijn er nog vragen? Ik had wat vragen, maar eigenlijk heb je het allemaal beantwoord. Jullie hebben in principe werken jullie deels samen, maar er zijn ook dingen die jullie gewoon lokaal of regionaal doen. Ik wilde gaan vragen van hoe doen jullie dat inderdaad, die informatie uitwisselen. Maar dat doen jullie dus zelf wel. Ja. Zijn er nog vragen vanuit de Q&A? Ik zie verder niks. Misschien iemand die toch nog iets... live wil zeggen, in plaats van een
een vraag te stellen via de Q&A? Oh, ik zie Paul nog een hand opsteken. Paul. Ja, toch nog even wat over de FTO's. Ik hoorde toch weer verschillende initiatieven ten aanzien van FTO's, hè, beide netwerken. Ik weet niet hoeveel of daar samengewerkt wordt. Kan ook niet goed horen of daar ook gebruik gemaakt wordt van spiegelinformatie voor die FTO's. Maar het lijkt me in ieder geval niet handig als elke regio zijn eigen FTO-leidraad gaat ontwikkelen. Het lijkt me ook niet echt zinnig besteding van gelden, zeg maar. Dus waarom niet samenwerken? Waarom niet, zeg maar, met elkaar kijken of we er één kunnen maken die we bijvoorbeeld ook door Ferenzo geaccepteerd kunnen krijgen, zodat het hele land er wat aan heeft? Dat is een goede vraag, Paul. Ik zou daar wel op willen reageren, als ik te verstaan ben. Ja. Paul, dit is het FTO is ook waar we onder andere laatst met jou en met Noord-Nederland over in gesprek zijn geweest. Dus we willen juist samen optrekken en gebruik maken van wat er al is. Maar daarbij inderdaad ook kijken naar specifiek regionale spiegeldata. Voor een deel kunnen we dat waarschijnlijk landelijk oppakken. En voor een deel zullen we moeten kijken naar ingangen in de regio. Maar we zijn hierover met jullie al in gesprek. Dus volgens mij gaan we dat vooral voortzetten. Oké, goed. Goed te horen. Ja. Ja, en mag ik daar misschien even nog op aanhaken? Ja, eigenlijk het bericht dat we juist proberen te kijken naar wie al met bepaalde thema's bezig is. En als dat iets is wat wij als regio nieuw op willen pakken of uit willen breiden, dan kijken we ook zeker naar de goede voorbeelden vanuit andere regio's. Kijk, mooi. Dat is wat we willen, de samenwerking met elkaar opzoeken. Ik zie verder geen vragen in de Q&A's. Ik wil eigenlijk kijken, gezien de tijd, ook naar mijn afsluitende dia. Ten eerste wil ik eigenlijk alle sprekers hartelijk bedanken voor hun aanwezigheid, in ieder geval wat zij willen presenteren en wilden delen met ons. Ik kijk wel uit naar een volgende bijeenkomst. Dat komt binnenkort waarschijnlijk wel weer. Dit webinar is opgenomen en wordt achteraf beschikbaar gemaakt. Dus mocht zijn dat je het niet helemaal hebt kunnen volgen, kun je het alsnog volgen. Er worden dan in ieder geval geen accreditatiepunten meer toegekend. De natoetslink die wordt morgenochtend, of misschien zelfs vanavond, moet ik eventjes kijken, toegestuurd naar alle deelnemers. En daarbij ook nog een evaluatieformulier. Als jullie die graag ook nog willen invullen voor ons, dan kunnen we daar ook wel weer van leren. En ook het factsheet met alle activiteiten die jullie net hebben gezien, die wordt jullie nog nagestuurd. En mochten jullie op de hoogte willen blijven van alle activiteiten van beide zorgnetwerken, meld je even aan via de nieuwsbrief. Als er verder niks is, dan rest mij verder jullie van een hele fijne avond nog toe te wensen. En we hopen jullie de volgende keer weer te mogen begroeten bij ons volgende nascholing. Fijne avond allemaal.